Sandy Kandao vandaag 2 uur te gast hier thuis bij sterren.nl. En we hebben het zojuist al gezegd, een echte duizendpoot. We noemden het zojuist al, Kenny Dulver, daar ben je mee op wereldtour gegaan. Ja. Je was daar als ook weer achtergrondzangeres? Klopt. Ik was samen met Simone Roerade, dat was zeg maar de vaste backing vocal van haar. En met Arthur Wendell Junior Morrison, een hele lange naam. En wij waren met z'n drieën en dat was een hele spannende tijd, moet ik zeggen. Want ik was nog, zeg maar, heel bleu. Ik ging op tournee met zo'n pyjama met van die grote berensloffen aan. En dan zit je dus in een bus vol met muzikanten die toch wel lekker vinden om wat te drinken en zo. En dan sliep je gewoon ook in de bus. En ik kwam nooit verder dan Spanje, behalve met Candy ga je in één keer over heel de wereld. Want welke landen heb je aangedaan? Eigenlijk in Europa vrijwel alles. Maar we kwamen ook in Arizona. Dat was natuurlijk helemaal geweldig. Japan. Japan was ook superleuk. En mede dankzij Candy heb ik, toen mijn eigen album uitkwam, is dat meteen in Japan ook goed opgepakt. Die opstap had ik dan weer. Ja. Dat je met Candy eigenlijk al aan het toeren was. Hele leuke, superleuke tijden. Nou, en daartussendoor komt ook dan nog even TMF. Hè? Want je hebt Sylvana, heb je ook nog een tijd overgenomen. Nou ja, omdat ze met zwangerschap verlof ging. En ik weet wel dat ik vind echt respect voor wat jullie doen. Ik vind presenteren echt ontzettend spannend en vrij eng. En ik weet ook niet hoe ik daarna uiteindelijk, mocht ik dat dus toch overnemen. Maar puntje bij paaltje vond ik dat toch ook wel weer heel erg leuk. Het was een leuk programma ook. Maar ik vond het voor 3 maanden zo vond ik leuk. Was prima. En daarbij ook nog voorliefde van voor acteren. Je hebt verschillende workshops gedaan. Onder andere eentje bij Josje Hamer, waar ik zelf ook nog heb gezeten. In Frankrijk zelfs nog. Le Pavillon heette dat. Ja, klopt. Maar dat even terzijde. Van waar ook weer die acteren? Het acteren. Nou ja, het acteren is eigenlijk van begin af aan was de zang en acteren waren eigenlijk mijn hoofdmoot. En misschien heel clichématig, maar Grease kwam uit, dat was 77. Ja, toen was ik 7 en dat was mijn voorbeeld. Olivia Newton-John, prachtige stem en acteren, dat wilde ik. Uiteindelijk is dat acteren is gewoon heel erg moeilijk om daar verder in te rollen. Dus het zingen ging sneller. En dat liep vanzelf. En het presenteren is toen in één keer op mijn pad gekomen, terwijl dat niet mijn voorliefde was. Dus ik wilde wel vast blijven houden aan het ontwikkelen van het cameraacteren. En daar ben ik eigenlijk verder mee doorgegaan. Alleen dat is nog steeds een moeilijke wereld. Om daartussen te komen. Nou ja, ik werd op een gegeven moment een beetje moe van dat ik steeds om me heen hoorde van, ja, als je geen toneelschool hebt gedaan, ja, dan kan je geen casting komen doen. Dan kan je niet dit. Of je moet een bekende naam hebben. En dat op een gegeven moment ook zoiets van, god, ik vind het toch jammer dat je niet ook gewoon door jezelf te laten zien. Nee, maar dan word je niet eens uitgenodigd, want je hebt niet dat of dat gedaan. Dus dat vond ik wel op een gegeven moment een wereld dat ik dacht van, totdat ik in één keer onderweg naar morgen de gastrol mocht spelen van 6 weken. En dat heb ik ook zo van genoten. Alleen te kort. Dan zit je er net helemaal in en dan denk je, oh leuk, en ja, ik zou doodgaan. Ik ben nog steeds niet dood, maar... Dan zijn de deuren nog... Maar zijn als je dood was gegaan, was er nog steeds een mogelijkheid. Dat gaat altijd maar door. Nee, maar ik moet zeggen, dat blijft kriebelen. Dat boek is nog niet gesloten? Nee, zeker niet. Nee. Nee. Heel leuk. Nou, we gaan het straks ook nog eventjes hebben over toch wel magische show waar je nu druk mee bent. We hebben stukjes opgezocht op YouTube. Hey. Hoe krijg je het voor elkaar? Ik kan het hier doen. Dat als we zo doen. Ze draait zich om en ze heeft een trouwjurk aan. Het is niet te geloven. We gaan het er straks over hebben.